Volleyball is een variatie op volleybal in de Fall Guys methode. Op het moment dat je dit level speelt in je eentje of met z'n tweeën, speel je in een klein veld, zoals je hier ziet. Speel je met squads, 3 of 4 personen, dan speel je in een groot veld. En de bedoeling is om de bal vaker op de grond te laten komen bij de tegenstander dan bij jezelf. Je ziet op de grond een outline van waar de bal uit gaat komen. En dan is het gewoon een kwestie van springen, kijken waar de bal komt. En ervoor zorgen dat je hem een beetje, hou hem hoog. Kijk, zij missen de bal. 1-0 voor ons. We zien hier de outline. Wacht op de bal en springen. Wacht op de bal, springen. En als je duikt, dan kun je hem ook nog richten. Kijk, dan speel je hem zo heel vies achter de tegenstanders. Dan krijgen zij weer de bal. Nou, goede aftrap. We gaan hier de bal weer opwachten. Spelen hem naar voren. Pak hem nog een keer. Het is gewoon hier, je hebt de zijmuur, dan komt hij gewoon tegenaan, dan stuit hij terug, dan is allemaal niet zo heel spannend. Rustig aan, blijf kalm, en dan weer, bap, achter de spelers, easy, punten maken. En dan is het wachten tot de tijd voorbij is. Kijk, tegenstander spelen, spelen. Kost hun allemaal kostbare tijd, ze zijn een beetje aan het klooien. Ze lopen elkaar in de weg, zie je dat? Dat is ook een handige tip, loop elkaar niet in de weg. Oh, ik denk, dat kan ook gebeuren. Loop elkaar niet in de weg. En je kunt overspelen. Dan zeg ik, hier Marjolein, hier is de bal. Dan pak ik Marjolein hem over. Hop, die speelt hem weer door. Dus 3 keer aanraken systeem van de officiële volleybalregels. En dan speel je hem weer over de man heen. Dan gaat hij weer in het veld. Zij krijgen weer de bal. En dat is het. Dus goed in de gaten houden. Waar zijn de spelers? Waar is de outline? En dan kan het eigenlijk niet misgaan. Tenzij je een inschattingsfout maakt in het ruimtelijk inzicht, maar goed, dat kan gebeuren. En dan kwalificeer je jezelf. Dus hopelijk hebben jullie weer wat aan deze tips. Zien we jullie weer in de volgende. Joejoe!